En ik heb eigenlijk alles onder de motorkap zelf al gepakt. En een paar in Nappa nu dus heb ik bij een bedrijf van Apeldoorn weer laten doen. Die hebben niet allemaal tegelijk, maar over een aantal jaren heen natuurlijk allemaal naar Berlijn. Dat is een bedrijf. De stoelen heb ik dan opnieuw laten bekleden in Nappa leren, Alcantara. Een bedrijf van Apeldoorn. Alle lijsten, ook de dorpenlijsten en dergelijke heb ik allemaal in het carbon laten uitvoeren. Het stuur heb ik opgestuurd, laten afplakken met carbon en geleden in Berlijn.
toen hebben ze een combinatie. Revs van Rematech, die is duurder in Nederland. Hier is ook al die oude komt die op. Die heeft gewoon allemaal motors erin. Ja, daar. Ja.